een lening genomen weer. We hebben een schuldherschikking gedaan. Er is tot de dag van vandaag niet aangegeven hoeveel geld vrij is gekomen. Er is tot de dag van vandaag niet aangegeven hoe de middelen zijn aangewend. Er is tot de dag van vandaag niet aangegeven waarom die hele schuldherschikking zoveel miljoenen heeft gekost. Wie heeft ontvangen, waarvoor er ontvangen is. Dus kijk, wanneer we zien dat mensen elke dag klagen, dat die armoede erger is geworden, dat mensen niet uitkomen, dat mensen geen eten hebben, dat die regering pakketten moet geven, dat betekent dus dat het indicatoren zijn dat die armoede nog steeds groot is en chronisch is. En dat wat die regering toen kapot heeft gemaakt, 10, 20, dat ondanks het herstel van die 5 jaar van Santokhi nog niet genoegzaam is hersteld. En dat deze regering in die 8, 9 maanden, 10 maanden niks heeft hersteld. En dat zou het beter zijn. Onze schuldpositie is anders geworden. Onze monetaire reserve is misschien een beetje minder geworden. We hebben meer geleend. We zitten nu op meer dan 4 miljard. De regering Santokhi had ongeveer 2 miljard geleend. 1 miljard is afgelost. En toen zij terugkwamen was de schuld 3, zoveel miljard. Nu is de schuld 4, zoveel miljard. We naderen de 5 miljard. Dus in die 9 maanden, dan kan je nagaan, elk maand bijna is er ongeveer 100 miljoen geleend. Gedeeld door 30 is er bijna 3 miljoen per dag geleend. 3,3 miljoen per dag geleend. Waar is dat geld allemaal gegaan? Mijn collega van Samson zou zeggen per Monigo. En de 7 partijen, de 7+ partijen die